Wat zou er het moeilijkste zijn? Opvoeden of opgroeien? Wie het weet, mag het zeggen. Maar het mogen duidelijk zijn dat de liefde tussen ouders en kind nogal eens onder druk staat. Of in ieder geval niet altijd over rozen gaat. En zeker wanneer kinderen opgroeien en steeds meer hun eigen weg willen gaan. En zelf willen bepalen wat ze goed vinden, welke weg ze willen gaan. Dan is er nogal eens frictie tussen ouders en kinderen. En dat dat niet alleen maar iets is van onze eigen tijd. Dat bewijst onder andere het Bijbelverhaal De Verloren Zoon. Want in dit verhaal, dat gaat over een vader en twee zonen, eist de jongste zoon zijn deel van de erfenis alvast op. En daarmee gaat hij op reis. En hij gaat, zo zegt het verhaal, de bloemetjes buiten zetten. Hij gaat op reis, hij wil iets zien van de wereld. Hij wil eindelijk eens een keer zijn eigen plek gaan vinden. Maar u kunt het misschien al een beetje raden, dat gaat niet helemaal goed. Want na een poosje is zijn geld op, niemand wil nog zijn vrienden zijn en ja, hij zit in grote moeilijkheden en dan besluit hij om terug te gaan naar zijn vader en hij denkt, eigenlijk kan ik zijn zoon niet meer zijn, want ik heb hem heel erg beledigd, maar als knecht, zelfs zijn knechten hebben het beter dan ik, dus misschien kan ik nog zijn knecht zijn. En zijn vader staat hem dan met open armen op te vangen. Wat kunnen wij leren van dit verhaal? Zegt dit verhaal iets over hoe wij als ouders om moeten gaan met onze kinderen? Zegt dit iets over kinderen en jongeren en hoe ze uit huis gaan en welke factoren daarbij een rol spelen? En wat is eigenlijk het verschil tussen jongeren in de oudheid, hoe ze opgroeien, hoe hun relaties met hun ouders waren en jongeren nu? Daarover ga ik het vanavond hebben met mijn twee sprekers, Albertina Oegema en Lonneke van den Berg. En ik ben heel blij dat ze er zijn. Lonneke van den Berg is socioloog aan de Radboud Universiteit. En ze doet onderzoek naar de factoren die bepalen op welk tijdstip jongeren uit huis gaan. En daarnaast is ze ook geïnteresseerd in de overgang naar volwassenheid en naar familierelaties. Albertina Oegema is docent Nieuwe Testament aan de Radboud Universiteit en daarnaast postdoc aan de PTHU in Amsterdam. En ze doet onderzoek naar Joodse kinderen en ouderen in de laat-antieke oudheid. En daarbij kijkt ze vooral naar de factoren die een rol spelen bij machtsprocessen enerzijds en het marginaliseren van mensen anderzijds. Ja, ik zei net, ik ben blij dat mijn sprekers er zijn, maar ik ben ook heel blij dat jullie er zijn via de livestream. Fijn dat u er kijkt via uw eigen laptop thuis in de keuken of in de badkamer of ik weet niet precies waar. Maar ik ben ook heel erg blij dat er weer mensen in de zaal zitten, dat jullie er weer zijn. Dus dank voor het komen. Mijn naam is Lisbeth Jansen. Ik ben programmamaker bij Radboud Reflect en vanavond ben ik ook de gespreksleider. De opzet van deze avond is vrij eenvoudig. Zo dadelijk gaan Albertina en Lonneke om de beurt een korte lezing geven van 20 minuten. En daarna ga ik met hen in gesprek. En natuurlijk is er ook ruimte voor jullie eigen vragen. En als je in de zaal zit, kun je heel makkelijk gewoon je vinger opsteken. En de mensen die thuis meekijken, die kunnen inloggen via www.menti.com. En als het goed is, zie je nu onder in beeld een code. En als u die daar invoert, dan kun je je vraag stellen en dan het liefst kort, maar dat kan ook gedurende het hele programma, kunt u die vraag alvast insturen en dan zie ik ze straks op mijn tablet verschijnen. Ik wens jullie alvast een hele mooie avond. Ik ga nog niet het woord aan Albertina geven, want ik dacht, misschien zijn er wel mensen die het verhaal van de verloren zoon eigenlijk nog niet kennen of voor wie het al heel lang geleden is dat ze het hebben gehoord. Dus ik ga het eerst even voorlezen, dan weten we weer waar we het over hebben vanavond. Iemand had twee zonen. De jongste van hen zei tegen zijn vader: "Vader, geef me het deel van uw bezit waar ik recht op heb." De vader verdeelde zijn vermogen onder hen. Na enkele dagen verzilverde de jongste zoon zijn bezit en reisde af naar een ver land, waar hij een losbandig leven leidde en zijn vermogen verkwiste. Toen hij alles had uitgegeven, werd dat land getroffen door een zware hongersnood en begon hij gebrek te lijden. Hij vroeg om werk bij een van de inwoners van dat land die hem op het veld zijn varkens liet hoeden. Hij had graag zijn maag willen vullen met de peulen die varkens te eten kregen, maar niemand gaf ze hem. Toen kwam hij tot zichzelf en dacht:
De dagloders van mijn vader hebben eten in overvloed en ik kom hier om van de honger. Ik ga naar mijn vader en ik zal tegen hem zeggen: Vader, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Behandel mij als een van uw dagloners. Hij vertrok meteen en ging op weg naar zijn vader. Zijn vader zag hem al in de verte aankomen. Hij kreeg medelijden en rende op zijn zoon af, viel hem om de hals en kuste hem. Vader, zei de zoon tegen hem, ik heb gezondigd tegen de hemel en tegen u. Ik ben het niet meer waard uw zoon genoemd te worden. Maar de vader zei tegen zijn knechten, haal vlug het mooiste gewaad en trek het hem aan. Doe hem een ring aan zijn vinger en geef hem sandalen. Breng het gemeste kalf en slacht het. Laten we eten en feest vieren. Want deze zoon van mij was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en hij is teruggevonden. En ze begonnen feest te vieren. De oudste zoon was op het veld. Toen hij naar huis ging en al dichtbij was, hoorde hij muziek en gedans. Hij riep een van de knechten bij zich en vroeg wat dat te betekenen had. De knecht zei tegen hem, uw broer is thuisgekomen en uw vader heeft het gemeste kalf geslacht, omdat hij hem gezond en wel heeft teruggekregen. De oudste broer werd woedend en wilde niet naar binnen gaan. Maar zijn vader kwam naar buiten en trachtte hem te bedaren. Hij zei tegen zijn vader, al jarenlang werk ik voor u en nooit ben ik ongehoorzaam geweest als u mij iets opdroeg. En u hebt mij zelfs nooit een geitenbokje gegeven om met mijn vrienden feest te vieren. Maar nu die zoon van u is thuisgekomen, die uw vermogen heeft verkwanseld aan de hoeren, hebt u voor hem het gemeste kalf geslacht. En zijn vader zei tegen hem, mijn jongen, jij bent altijd bij me. En alles wat van mij is, is van jou. Maar we konden toch niet anders dan feest vieren en blij zijn? Want je broer was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en is teruggevonden. Tot zover het verhaal. Ik geef graag het woord aan Albertina Oegema. Ik zie er naar uit om met jullie in gesprek te gaan over de parabel van de verloren zoon. Deze parabel is een van Jezus' bekendste en langste parabels. Het is theologisch gezien een zeer rijke parabel. Maar ook de beschreven familierelaties zijn tot op de dag van vandaag herkenbaar. Onder andere Rembrandt heeft de parabel op het doek vereeuwigd. Hier op het scherm zien jullie de hereniging tussen de vader en zijn jongste zoon uitgebeeld. In deze presentatie neem ik jullie mee naar het verhaal van de parabel. Dus aan de hand van de meest recente NBV-vertaling. En vertel hoe deze parabel in zijn literaire en sociaal-historische contexten kan worden geïnterpreteerd. De parabel staat in het 15e hoofdstuk van het Lucas-evangelie. Dat zo rond het jaar 80-85 is geschreven. Aan het begin van dit hoofdstuk wordt beschreven hoe tollenaars en zondaars naar Jezus komen om naar hem te luisteren. Het is een van Lucas' vele voorbeelden van hoe Jezus met deze tollenaars en zondaars omgaat om hun bekering te bewerkstelligen. Deze tollenaars en zondaars leefden namelijk niet volgens de sociale en religieuze normen van de Joden destijds. Tollenaars inden belasting namens de Romeinen, wat hun begrijpelijkerwijs niet zeer populair maakte onder de Joden. Ook namen ze het door hun omgang met de Romeinen waarschijnlijk niet zeer nauw met de Joodse wet, de Tora. Ook zondaars volgden de Tora evenmin goed. De Farizeeën en de schriftgeleerden, voor wie de studie, interpretatie en de correcte navolging van de Tora juist zeer belangrijk was, morren daarom dat Jezus met deze zondaars eet. Waarschijnlijk voelen deze Farizeeën en schriftgeleerden zich in hun sociale en religieuze eer aangetast. Waarom eet Jezus wel met die zondaars, maar niet met hen die de Joodse wet zo goed vervullen? Om zijn omgang met tollenaars en zondaars te rechtvaardigen, vertelt Jezus hen drie parabels. Deze parabels, ook wel gelijkenissen genoemd,
zijn metaforische verhalen. Ze bestaan uit een kort, fictief verhaal dat over het dagelijks leven gaat. Over vaders en zoons, meesters en slaven, koningen, bruidegoms, etc. Een parabel is echter niet zomaar een verhaal, maar een verhaal dat door middel van vergelijking of contrast licht werpt op een ander, meer abstract onderwerp, zoals het Koninkrijk van God in Jezus' zijn prediking. Deze parabels zijn een vorm van Joods onderricht die we ook bij andere Joden in de late oudheid aantreffen. De parabel van de verloren zoon is de derde in een serie van drie parabels. De eerste twee parabels, waarvan ik twee schilderijen op het scherm heb weergegeven, verhalen over een schaapherder die een van zijn 100 schapen heeft verloren en over een vrouw die een van haar 10 drachmen kwijt is geraakt. Beiden gaan naastig op zoek naar het verloren goed en zijn dan ook zeer blij als ze het verloren goed weer terugvinden en delen hun blijdschap met vrienden en buren. Net als deze schaapherder en vrouw, zegt Jezus, zijn God en de engelen zeer blij over één zondaar, het verloren schaap en het verloren muntje, die tot inkeer is gekomen. Met deze parabels verklaart Jezus waarom hij met zondaars eet. God verheugt zich over hun terugkeer. En zijn maaltijden, zo impliceert Jezus, bieden tollenaars en zondaars de gelegenheid om zich te bekeren. Deze twee parabels bereiden in feite de interpretatie van de parabel van de verloren zoon voor. Deze parabel bouwt voort op de thema's van verloren zijn, vinden en blijdschap, maar werkt ze in nieuwe richtingen uit. Het verhaal begint met de vader en zijn twee zoons. Door de twee voorgaande parabels weten we, de vader staat voor God, de ene zoon voor de zondaars en de andere voor de rechtvaardigen. De jongste zoon vraagt zijn vader het hem toekomende deel van zijn bezit te geven. Waarschijnlijk beschaamde de zoon door zijn bijna bevelende verzoek de eer en autoriteit van zijn vader. Maar de vader, om wat voor reden ook, willigt het verzoek toch in. Volgens de Joodse wet was het een vader toegestaan om door middel van een schenking of een voorschot op de erfenis al tijdens diens leven zijn bezit onder zijn zoons te verdelen. Of dit zo positief werd gewaardeerd, is echter de vraag. Waar het verkrijgen van een bezit voor de zoon zeer belangrijk zal zijn geweest om een eigen bestaan op te bouwen, manoeuvreert de vader zich in een veel kwetsbaardere en afhankelijker positie. Vroegjoodse teksten raden het vaders daarom af om al tijdens hun leven hun bezit onder hun zoons te verdelen. Ze moeten dan hun hand bij hun zoons ophouden, terwijl het maar de vraag is of die zoons deze hand gaan vullen. Met het verdelen van het bezit maakt de parabel gebruik van een veel voorkomende Joodse metafoor waarin de Torah wordt vergeleken met bezit of een erfenis. De parabel maakt duidelijk dat God, de vader hier, zijn Torah geeft aan het Joodse volk, de twee zoons. En uit andere Joodse parabels weten we dat na zo'n bezitsverdeling altijd de spannende vraag rijst: wat gaan de ontvangers met het bezit doen? En heel vaak loopt het slecht af. En zo ook hier. Nadat de jongste zoon zijn deel van het bezit heeft ontvangen, reist hij af naar een ver land. In tegenstelling tot de culturele norm destijds, bekommert de zoon zich niet meer om zijn vader, maar verbrast al het geld en bezit in een losbandig leven. Het beeld van de verkwistende zoon en zijn spaarzame broer als tegenhanger was een wijdverbreid literair topos in Joodse, Griekse en Romeinse bronnen. In de Joodse parabel bijvoorbeeld staat de verkwistende zoon voor een Torah-leerling die de Torah onvoldoende bestudeert en daardoor de Joodse wetten verkeerd uitlegt. Mogelijk was dit topos van de verkwistende zoon deels geïnspireerd op echte zoons die op kosten van hun vader de bloemetjes buiten zetten. Cicero's zoon Marcus bijvoorbeeld, die in Athene studeerde, jaagde zijn vaders toelagen er flink doorheen. Hoewel Cicero zich zorgen maakte over de studievoortgang van zijn zoon, bleef hij zijn zoon geld sturen. Hij wilde voorkomen dat zijn reputatie als vader schade zou lijden en dat zijn zoon arm zou lijken in vergelijking met andere zoons uit welgestelde families. Op een gegeven moment komt er een zware hongersnood in dat verre land, wat niet zeer ongewoon was in de oudheid.
waardoor de jongste zoon gebrek begint te lijden. Hij verhuurt zich daarom aan een inwoner van het land om diens varkens te hoeden. Dit was niet zomaar een laag, slecht betaald baantje. Nee, voor Joden zijn varkens onrein. Volgens de Joodse spijswetten mogen Joden daarom geen varkensvlees eten. Het varkenshoeden laat zien hoe de zoon niet alleen sociaal-economisch helemaal lager de wal is geraakt, maar ook religieus. En dit werpt natuurlijk licht op het afdwalen en verloren gaan van de zondaars. De vader, als beeld van God, geeft zijn zoon alle ruimte om het bezit te spenderen, zoals hij dat wil en waar hij dat wil. De vader stelt geen regels op, hè, van pas op, blijf hier, doe dit niet. De zoon krijgt alle handelingsruimte om te gaan en te staan en te doen en te laten wat hij wil. Dit schetst een beeld van God die de mens alle vrijheid geeft om met de Torah te doen en te doen wat hij of zij wil. Om Gods wil nauwgezet te volgen, maar ook om het compleet in de wind te slaan. Vandaar, zo suggereert de parabel, dat zondaars compleet af kunnen dwalen. Als varkenshoeder heeft de zoon zo'n honger dat hij ernaar verlangt om van de peulen voor de varkens te eten. Niemand geeft de zoon echter iets, waardoor hij honger blijft lijden. Dan komt hij tot zichzelf, zich realiserend dat de dagloners van zijn vader eten in overvloed hebben, terwijl hij omkomt van de honger. Hij besluit daarom terug te keren naar zijn vader. Hij wil hem vertellen dat hij gezondigd heeft tegen God, de hemel, en zijn vader, dat hij niet langer waard is zijn zoon te worden genoemd. Ook wil hij hem vragen hem een van zijn dagloners te maken. Een terugkeer als zoon in het huishouden is volgens hem, nu hij zijn deel van zijn vaders bezit heeft opgevraagd en verbrast, moreel gezien niet meer mogelijk. Het is dus de inkeer van de zoon die hem besluit te doen terugkeren. Zijn vader haalt hem niet op, nu hij in de penarie zit. En met de gebrekkige communicatiemiddelen in de oudheid is het zelfs de vraag in hoeverre de vader precies weet hoe het met zijn zoon in dat verre land vergaat. Het is al zeer vaak opgemerkt dat het de zoon bij zijn terugkeer eigenlijk niet om zijn vader zelf gaat, maar om diens voedsel. Hij probeert in feite zijn eigen hartje te redden. Toch schemert er een religieuze dimensie in zijn antwoord door. Hij beseft dat hij met zijn losbandig leven tegen zijn vader en tegen God heeft gezondigd. Hier zit een link met de zondaars in de toepassing. De parabel maakt duidelijk dat het aan de zondaar is om van het slechte pad terug te keren. Hij of zij moet zelf inzien dat hij of zij verkeerd zit, zonder God niet kan leven en heeft gezondigd. God respecteert hier in feite opnieuw de menselijke vrije wil om al dan niet terug te keren. Maar hoe reageert de vader? Als de zoon op weg naar huis gaat, ziet zijn vader hem al van ver aankomen. Hij krijgt medelijden, rent op zijn zoon af, valt hem om de hals en kust hem. Dit is het moment dat op Rembrandts schilderij is afgebeeld. Jullie zien de handen van de oude vader op de schouders van de zoon liggen. De vader wordt dus bewogen door medelijden, of barmhartigheid, zoals je het Grieks ook kunt vertalen. In het Grieks verwijst deze emotie naar een diep gevoel van bewogenheid met de medemens in iemands ingewanden. Dit gevoel wordt opgeroepen door het zien van andermans lijden. In dit geval de waarschijnlijk zeer magere zoon, met afgeraffelde kleding, versleten schoeisel, verwarde baard. Hij ziet er vast niet al te best uit. Op Rembrandts schilderij zien jullie ook hoe de zoon in lompen is gekleed en versleten sandalen draagt. Een barmhartig persoon wil idealiter het lijden dat hij ziet verlichten en wegnemen, zo was de gedachte. Dat doet de vader ook. Nadat de zoon zegt dat hij tegen de hemel en hem heeft gezondigd en niet langer waard is zijn zoon te heten, roept de vader snel een aantal slaven bij zich. Ze moeten zijn zoon het mooiste gewaad aantrekken, een ring aan zijn vinger doen, sandalen aan zijn voeten geven. Ook het vet gemeste kalf wordt geslacht voor een feestmaal. Want, zo zegt de vader, zijn zoon was dood en is weer tot leven gekomen. Hij was verloren en is weer teruggevonden. Met deze opdrachten neemt de vader niet alleen het lijden van zijn zoon weg, maar eert hem ook als eregast aan zijn maaltijd en neemt hem weer op als zoon in zijn huishouden. Dus de vader is ontzettend blij met de terugkeer van zijn zoon,
maar zijn barmhartigheid gaat hieraan vooraf. De parabel voegt dus aan de voorgaande parabels toe dat God niet alleen blij is met de terugkeer van zondaars, maar vooral ook barmhartig. Vandaar dat God tot inkeer gekomen zondaars met open armen ontvangt. In het onderzoek is er veel discussie over of het publiek deze barmhartige reactie van de vader al dan niet verwachtte. Immers, de zoon heeft een groot deel van zijn vaders bezit verbrast. Had de vader hem niet terecht moeten wijzen, bestraffen of zelfs afwijzen en wegsturen? Bestraffingen, ook fysieke bestraffingen, behoorden in de oudheid tot de opvoedingsmethodes van ouders en leraren. Zowel in Joodse, christelijke als in Grieks-Romeinse bronnen komen ouders voor die hun kinderen terechtwijzen en bestraffen voor wangedrag. Het is echter de vraag of alle ouders dit pedagogisch ideaal ten uitvoer brachten. Zowel bij Joodse als ook Grieks-Romeinse auteurs horen we klachten over ouders die juist te coulant zijn, hun kinderen niet terechtwijzen of bestraffen voor hun misstappen. Met alle gevolgen, volgens deze auteurs, van dienst. Was de vader in de parabel ook zo'n coulante vader? En werd zijn barmhartigheid dan afgekeurd door het parabelpubliek, vanuit een normatief perspectief? Of begrepen de toehoorders juist maar al te goed de coulante reactie van de vader? Met andere woorden, haalt God als barmhartige vader heersende sociale waarden en normen omver? Of past zijn barmhartigheid juist zeer goed bij de wijze waarop ouders destijds met hun kinderen omgingen? Na de hereniging tussen vader en zoon is het verhaal nog niet afgelopen. De parabel vervolgt met de reactie van de oudste zoon, die zich op dat moment nog op het veld bevindt. Op Rembrandts schilderij zien jullie hem rechts zeer bedenkelijk naar de hereniging van vader en zoon kijken. Als de zoon hoort dat er feest wordt gevierd vanwege de terugkeer van zijn jongste broer, wordt hij boos en weigert het huis binnen te gaan. Zijn vader moet zelfs naar buiten komen om hem te overreden, wat mogelijk als zeer beschamend voor de vader werd gezien. De oudste zoon klaagt dat hij al die jaren voor zijn vader heeft gewerkt. Geslaafd, staat er letterlijk in het Grieks. Hem altijd heeft gehoorzaamd, maar dat zijn vader hem nog nooit eens een geitenbokje heeft gegeven om met vrienden feest te vieren. Hier spreekt het gevoel van onrechtvaardigheid uit. Het wangedrag van de jongste zoon wordt beloond met het slachten van het vetgemeste kalf, maar het voorbeeldige gedrag van de oudste zoon niet. De zoon verwoordt hier het gangbare pedagogische ideaal. Goed gedrag van kinderen wordt beloond, slecht gedrag moet worden bestraft. Uit de tekst "Die zoon van u" spreekt de afstand tussen de beide broers. Net zoals het feest dat hij met vrienden wil vieren, de afstand uitdrukt tussen de oudste zoon en zijn vaders huishouden. Daarbij maakt de oudste zoon zich waarschijnlijk over iets anders zorgen. Zal zijn jongere broer later een deel krijgen van het overgebleven deel van de erfenis? Het vetgemeste kalf dat nu geslacht wordt, behoort in feite tot het toekomstig erfdeel van de oudste zoon. Het Joodse recht destijds is hier niet geheel duidelijk over. Sommige teksten lijken te suggereren dat een zoon later wel in een erfenis kan delen, maar anderen sluiten dit juist uit. De zorgen van de oudste zoon zijn dus niet geheel onterecht. Het antwoord van de vader krijgt daarmee een andere lading. De vader benadrukt dat zijn zoon altijd bij hem is en dat al het zijne van hem is. Over de erfenis, zo suggereert de vader, hoeft de zoon zich geen zorgen te maken. De vader spoort hem juist aan om te delen in de vreugde over de terugkeer van zijn verloren en doodgewaande broer. Vreugde heeft plaats in de context van het huishouden, in plaats van met vrienden elders. En met je broer wijst de vader hem op zijn relatie met zijn broer. Deze oudste zoon staat voor de fariseeën en de schriftgeleerden. Zijn boos geklaag maakt duidelijk waarom zij, volgens Jezus, morren over diens omgang met tollenaars en zondaars. Ze vinden het onrechtvaardig hoe God de zondaars behandelt. Hij verheugt zich over hun terugkeer. Jezus houdt maaltijden met hen. Waarom beloont God de fariseeën en schriftgeleerden nooit voor hun rechtvaardig gedrag en navolging van de Torah? Ze voelen zich achtergesteld. Met de reactie van de vader
geeft Jezus hen in feite een antwoord. Ze zijn altijd bij God. Hun deel van de erfenis blijft behouden. Ze moeten juist blij zijn met de terugkeer van hun afgedwaalde broeders en zusters en deel hebben aan de vreugde in de context van het goddelijk huishouden. De parabel eindigt met een open einde. We weten niet wat de oudste zoon heeft gedaan. Heeft hij zijn vaders woorden opgevolgd? Of is hij nukkig buiten blijven staan? De parabel geeft hiermee een open uitnodiging aan de fariseeën en schriftgeleerden om hun houding jegens Jezus en de tollenaars en zondaars te wijzigen. Opnieuw respecteert God en Jezus de menselijke vrije wil in het al dan niet opvolgen van Gods woorden. Voor een goed begrip van de parabel is dit samenspel tussen verhaal en toepassing van groot belang. De parabel presenteert ons met een familiegeschiedenis waarin de jongste zoon alle ruimte van zijn vader krijgt om uit huis te gaan en te experimenteren. Zelfs al loopt dat compleet verkeerd af. Tegelijkertijd laat de parabel iets zien van de gegevenheid, afhankelijkheid en betrokkenheid in familierelaties. Zelfs al zit de zoon in de diepste penarie, zijn barmhartige vader ontvangt hem met open armen. Net zoals de vader ook probeert zijn oudste zoon te bewegen blij te zijn met de terugkeer van zijn jongste broer. Hiermee werpt de parabel licht op de ruimte die God geeft aan de mens om religieuze te experimenteren. Maar ook op de gegevenheid, afhankelijkheid, betrokkenheid in de God-mensenrelatie. En idealiter tussen mensen onderling in de familie en in de gemeenschap. Zo hartelijk dank. Hallo, ik vind het heel leuk dat ik ook als socioloog hier mijn perspectief op kan werpen. En er vielen mij een aantal dingen op bij dit verhaal. En het eerste was, als je kijkt naar de oudste en de jongste zoon, dan zie je eigenlijk twee verschillende jongvolwassen levensfasen. Aan de ene kant heb je de oudste zoon die een vrij duidelijke weg naar volwassenheid lijkt te hebben gevolgd. Dus het bovenste plaatje, eigenlijk zonder weinig uitschieters, dicht bij de gemeenschap waar hij is opgegroeid, dicht bij zijn familie gebleven, al werkzaam al enkele jaren. En aan de andere kant heb je de jongste zoon, die eigenlijk erop uitgaat en van alles meemaakt en niet gelijk zich settelt, maar ja, eigenlijk allemaal ups en downs hebt, zoals je op het laatste plaatje ziet, het onderste plaatje. Dus je hebt twee heel verschillende wegen van hoe de jongvolwassen levensfase eruit ziet. En aan de ene kant kan je dat ook zien in de huidige tijd als je kijkt naar verschillen tussen landen. Je hebt landen in het noorden, Scandinavië en ook Nederland, waarbij meer het individualisme voorop staat. Dus het idee is dat waar waarde aan gehecht wordt, is dat jongvolwassenen zichzelf gaan ontplooien, dat ze gaan ontdekken wat voor hen belangrijk is en dat ze vooral niet te dicht bij de ouders blijven, dat ze gaan uitvliegen, het ouderlijk nest verlaten. Dat staat echt voorop. Aan de andere kant heb je landen zoals in Zuid-Europa, zoals Italië, waarbij het meer voorop staat dat je iets betekent voor de gemeenschap, waar het ook meer familiegericht is. Dus niet het individuele belang, maar meer van, goh, wat kan ik betekenen voor de gemeenschap? En als je kijkt naar hoe de levensloop eruit ziet, zie je daar ook grote verschillen in. In mijn onderzoek naar uit huis gaan heb ik gezien dat kinderen uit landen in Noord-Europa vaak op jongere leeftijd uit huis gaan. Als we hier kijken bij mannen die op 25-jarige leeftijd, zien we dat in Scandinavië zo'n 8% nog thuis woont. En in Nederland is dat 20%. En dat is een heel laag percentage vergeleken Italië, waar dat 84% is op die leeftijd.
Dus het ziet er heel anders uit, die jongvolwassen levensfase. Daarnaast zie je ook dat vaak juist in Noord-Europa mensen bijvoorbeeld vaker eerst alleen gaan wonen zonder een partner of met huisgenoten eventueel. In Zuid-Europa is dat vaker al gelijk met een partner. En vaker dus in de omgeving van waar ze zijn opgegroeid. Daarnaast, als we kijken naar deze twee verschillende levenslopen, zie je ook een verschil in als we kijken over de tijd. Vroeger was er meer het geval van de bovenste weg, waarbij je ziet dat de jongvolwassen levensfase eigenlijk vrij overzichtelijk is. Het werd gezegd van, goh, je hebt een aantal stappen die gemaakt worden, zoals samenwonen, trouwen, een kind krijgen, een baan krijgen, die eigenlijk in een vrij korte periode worden gedaan. En ook vrijwel hetzelfde ongeveer uitzagen voor mensen. Het was niet heel veel verschil tussen de ene 25-jarige en de andere. Tegenwoordig hebben we dus niet alleen een jongvolwassen levensfase die meer verschil heeft, maar ook die wat langer is geworden. In plaats van een korte overzichtelijke fase hebben we nu ook een tijd erin zitten die ook wel emerging adulthood wordt genoemd in de psychologie. En hierbij bestaat het idee dat je tussen je 18e en 25e een fase hebt waarin je eigenlijk aan het ontdekken bent. Precies wat de jongste zoon dus deed. Dit is een levensfase waarbij je eigenlijk niet meer afhankelijk bent van het ouderlijk huis zo sterk, omdat je, je bent meerderjarig, je bent niet meer, je ouders kunnen je niet altijd meer vertellen wat je moet doen. Maar je bent ook nog niet in de levensfase dat je al helemaal gezetteld bent en allemaal verantwoordelijkheden draagt. En juist in deze levensfase is het idee van, goh, kunnen jongvolwassenen gaan ontdekken wie ze zijn op allerlei gebieden. Dus op relatiegebied, op werkgebied, studie. En dat wordt ook dan wel de keuzebiografie genoemd. Dus als je kijkt naar deze wegwijzer, je kan eigenlijk allerlei kanten op. En je ziet dus ook steeds meer variatie bij jongvolwassenen hoe hun leven eruit ziet. Als we zeggen, op 23-jarige leeftijd zie je nu heel veel verschillende leefsituaties. Dus eigenlijk kan je veel meer kiezen bijvoorbeeld of je een lange afstandsrelatie met iemand hebt, of al getrouwd bent, of je een tweede studie doet, gaat reizen. Dus er zijn eigenlijk een veel grotere variatie aan levensloop en leefsituaties zijn erbij gekomen. En dat klinkt natuurlijk heel positief en het idee van, goh, je kan alle kanten op, maar dat is eigenlijk niet voor iedereen weggelegd per se. Dus ook in het verhaal van de verloren zoon zag je al van, goh, het is de zoon van iemand die dagloners heeft. Hij vergelijkt zichzelf als van, goh, ik heb het nu zelf slechter als de dagloners van mijn vader. Dus het zijn toch meer de rijken. Je moet wel een bepaald vermogen hebben om dat te kunnen doen. En dat is nog steeds wel het geval. Dus dat die wegwijzen met al die paden, dat is niet misschien voor iedereen weggelegd. Als we kijken, zien we bijvoorbeeld in de media staan dat Maria Obama een tussenjaar doet en stage loopt bij televisiestudio's. En Maria reist rond. De zonen van Paul de Leeuw die wonen in een studentenhuis in de Amsterdamse grachten. En dat is dus, zij kunnen eigenlijk gewoon kiezen uit die paden wat ze willen. Maar dat is niet voor iedereen mogelijk. En daarbij speelt ook een rol dat er dus wel veel meer mogelijk is. Maar die vastigheid, er is dus heel veel flexibiliteit. Maar dat flexibiliteit heeft ook een weerslag op dat er ook vastigheid ontbreekt op het gebied van financiële zekerheid. Als we hier kijken bijvoorbeeld naar CBS-gegevens, zien we dat in 2001
zo'n 60% van de 15 tot 25-jarigen die toen werkten, een vast contract had. In 2011 was dit nog maar 40% en in 2021 nog maar 18%. Dus dit is nog maar een derde van 20 jaar terug. Dus ook al zijn er misschien meer variatie mogelijk, betekent het wel ook dat er vastigheid ontbreekt voor degenen die misschien het pad van de oudste zoon hadden willen volgen en al werkzaam wilden zijn en een vaste situatie wilden hebben. Hierbij speelt ook een rol dat, dat de woningmarkt steeds krapper is geworden. De huren zijn hoog geworden, de koopwoningen zijn duurder geworden en eigenlijk elke maand zie je wel verhalen verschijnen van personen die geen woning meer kunnen vinden. Ook dit weekend stond er weer iets. Dus in plaats van dat ze op zichzelf kunnen wonen, zoals de jongste zoon in het verhaal kon, zijn er steeds meer mensen zoals Naomi die in de schuur van de ouders woont. Dus dat uitvliegen wat die jongste zoon kon doen, dat is eigenlijk niet meer voor iedereen mogelijk. En deels zien we meer mensen bij de ouders wonen omdat ze niet uit huis kunnen gaan. Maar we zien ook een hele sterke toename in het terugkeer naar het ouderlijk huis. Als we hier kijken, in de jaren 90 ging zo'n 15% binnen 5 jaar na het verlaten van het ouderlijk huis weer even bij de ouders wonen. Of voor langere tijd, in ieder geval minstens 3 maanden. En dit is sterk toegenomen. In 2009 was dit het geval voor 25% voor de mensen. En inmiddels is dat waarschijnlijk nog sterker toegenomen. Dus veel jongeren keren eigenlijk terug naar het ouderlijk huis. Dus in het verhaal van de verloren zoon leek dit enigszins uniek. Maar tegenwoordig is het vrij gebruikelijk geworden. En net als in het verhaal van de verloren zoon is de reden voor het terugkeren vaak niet dat ze de ouders willen helpen of dat daar iets aan gebrek is, maar dat ze zelf iets hebben meegemaakt wat niet zo goed liep. Dus een veel voorkomende reden is dat hun relatie verbroken is, dus dan moet je op zoek naar een andere woning als je samen woont. Of dat de baan verloren is, dus ook weer dat je niet de huur kan betalen. Maar daarnaast heb ik in onderzoek laten zien dat het ook voorkomt dat mensen eigenlijk het uit huis gaan, het op zichzelf wonen vonden tegenvallen. Hier heb ik met Duitse data gekeken naar mensen die uit huis gingen op een moment dat je verwacht dat ze ook uit huis gaan, vergeleken mensen waarbij je het nog niet verwacht. Bijvoorbeeld omdat ze nog jong waren, eigenlijk nog geen stabiele situatie hebben buiten het ouderlijk huis, zoals een baan of een relatie. En het wel goed hadden in het ouderlijk huis. En dat is eigenlijk hoe je ook de jongste zoon kan zien. Dus die is eigenlijk een onverwachte uithuisgaander. Dus die had een situatie waarbij je zou denken, goh, je kan best wel goed nog in het ouderlijk huis wonen, je hebt daar voorzieningen en je hebt nog niet echt een reden dat je uit huis gaat. Je hebt niet ergens waar je naartoe gaat. En toch ging hij. En wat je dan ziet, wat ik zag in mijn onderzoek, was dat vaak in die gevallen valt het tegen. Dus dan gaat de tevredenheid met het leven omlaag eigenlijk naar het uit huis gaan. En om die reden keert dus ook een groot aandeel van de jongeren weer terug naar huis. Daarnaast speelt ook een rol andere noodsituaties. Dus wij hadden in het verhaal van de verloren zoon ging het over de hongersnood die uitbrak en een reden was om terug naar huis te gaan. Maar recent hebben we natuurlijk de COVID-pandemie. En mijn onderzoek laat zien dat dat ook een reden was om terug naar huis te keren. Dus die eerste 2 maanden dat
eigenlijk alles dichtging, de full lockdown in Nederland. Daar zag ik dat 40% van de vrouwelijke studenten en 30% van de mannelijke studenten in Nijmegen terug naar huis keerden voor enige tijd. En dat is dus best wel een groot aantal die nog steeds op de ouders leunt of ja, naar de ouders wil in zo'n situatie van nood. Dus als het nodig is, gaan kinderen nog steeds echt terug naar het ouderlijk huis. En de vraag is dan, worden ze dan ook met open armen ontvangen? En dat, als je naar de media kijkt, dan krijg je vaak het idee dat dat niet zo is. Dus bijvoorbeeld in dit artikel van de Times, of de cover van de Times, staat de me generation. En schilderen ze millennials af als een generatie die alleen maar aan zichzelf denkt, lui is en nog bij de ouders wonen. En ze worden dus eigenlijk afgeschilderd als een generatie die alleen maar de bronnen van de ouders gebruiken, hun eten, hun elektriciteit, hun woning gebruiken en er niks voor teruggeeft. Dus precies hoe eigenlijk de oudste zoon keek naar de terugkeer van de jongste zoon. En ja, dus je ziet vaak dit beeld ook van ouders die kijken van, goh, wanneer ga je nou uit huis? Die moeder moet zelfs huilen bij dit idee. En een jongere die zich daar eigenlijk niks van aantrekt. Maar dan is het toch vreemd dat als er zo naar gekeken wordt in de media, dat het zoveel voorkomt. Dus het is iets wat heel vanzelfsprekend is. En als we dan ook kijken naar normen, zien we dat dat ook gewoon wel veel steun krijgt. Juist het idee dat ouders voor kinderen zorgen, ook al zijn ze volwassen. Dus hier met de data van de Gender and Generation Survey voor Nederland laat ik zien dat zo'n 60% van de respondenten in die vraaglijst geeft aan dat ze het eens zijn met de stelling dat ouders voor volwassen kinderen moeten zorgen als ze het nodig hebben. Dus dit idee van, goh, het is een me generation, dat wordt eigenlijk juist ook wel geaccepteerd. Of dat wordt ook verwacht juist van de ouders, dat die voor die kinderen zorgen. En slechts 12% is het er mee oneens. En dat komt omdat ook in 2020 en ook in Nederland mensen eigenlijk nog gewoon heel close zijn met hun familie. Dus als we kijken, ik begon natuurlijk met vergeleken Zuid-Europa, is Nederland niet heel familiegericht. Maar alsnog is het redelijk familiegericht. Dus juist vandaag de dag wordt ook heel erg verwacht, ook in Nederland, dat ouders voor hun kinderen zorgen. Ook al zijn ze volwassen. En staat ook contact met familie centraal in veel mensen hun leven. Dus als we hier kijken bijvoorbeeld naar 15 tot 25-jarigen, zien we dat zo'n 70% of 75% zelfs minstens 1 keer per week contact met hun familie heeft. Dus dat idee dat we nu in een generatie leven waarbij de familie niet meer zo aanwezig is, klopt eigenlijk niet. Dus juist de familie staat vrij centraal en wordt ook heel erg gezien als een vangnet in de hedendaagse maatschappij. Dat was het. Dankjewel, Albertina en Lonneke. Ga lekker zitten. Ik zie nog maar 1 glas. Dus had jij jouw glas? Oh, je hebt hem daar. Heel goed. Want dan kunnen we nog wat drinken bij ons gesprek. Ja, dank jullie wel. Ik vond het heel interessant. Twee hele verschillende lezingen over toch hetzelfde thema. Dus ik ben heel benieuwd wat we nog gaan ontdekken tijdens dit gesprek. Ik dacht, misschien is het leuk om een aantal thema's uit het verhaal te kiezen en daar nog eens even wat meer op in te gaan. Dus bijvoorbeeld, het begint eigenlijk met het opeisen van die erfenis. Gaat het daarbij alleen maar om
geld? Of zien we dat misschien op een andere manier nu ook terug? Hè? Als mensen is het niet meer, is die erfenis opeisen niet ook zoiets zeggen als zoek het uit, ik ga lekker op mezelf en ik trek me van jou niks meer aan? Het is inderdaad heel vaak de interpretatie van als de zoon de erfenis van zijn vader, of in elk geval zijn deel van het bezit, opvraagt. Een beetje psychoanalytisch, maar het heeft natuurlijk ook met de eer en status te maken. En zeker als de zoon het zelf opvraagt, ook bijna op een bevelende manier, het is ook een gebiedende wijze in het Grieks, ja, dat zal vast beschamend zijn geweest. Maar als we breder kijken naar vaders die hun bezit verdelen onder hun zoons, dus dan gaat het iets meer vanuit de vader uit, was het ook een noodzakelijkheid, zou je bijna kunnen zeggen. Was het idee dat nou ja, als je als vader je bezit verdeelde onder die zoons, is het idee dat je dan dat die zoons jou als vader dan zouden onderhouden, bijvoorbeeld op je oude dag, wanneer je natuurlijk veel kwetsbaarder bent, misschien niet meer kunt werken. En voor die zoon zat er ook natuurlijk een bepaalde noodzakelijkheid achter van nou ja, dat je ook gewoon geld nodig hebt om een bestaan op te bouwen, misschien ook een gezin en ook om je vader of je ouders te onderhouden, ja, als die nog leefden natuurlijk. Ja, want het is inderdaad, het is niet een vriendelijke manier van uit huis gaan. Tenminste niet hoe het is geformuleerd. Nee, precies. Nee, klopt. En hoe is dat nu als jongeren met conflicten uit huis gaan? Wat is dan, kun je iets zeggen wat dan de redenen daarvoor zijn? Of? Ja, dat speelt ook zeker een rol soms, dat er echt conflicten zijn. En wat ik eigenlijk veel ziet bij uit huis gaan, is dat jongeren vaker uit huis gaan als ze in gescheiden gezinnen opgroeien en ook als ze er een stiefouder bijvoorbeeld bij is. Dus dan kan het soms leiden tot conflict, maar ook in andere families. En dan, ja, dus dan is het risico dat je ook enigszins gehaast natuurlijk uit huis gaat. Dus in die zin dat je misschien niet een woning hebt waar je per se naartoe wilt. Of misschien dat je met een partner gaat samenwonen terwijl het nog wat vroeg daarvoor is. Ja. Ja, maar je zegt dat geldt eigenlijk niet voor de meeste jongeren. De meeste jongeren gaan gewoon uit huis omdat ze... Ja, dus als je kijkt is het eigenlijk vaak... Dus er wordt vaak verwacht dat jongeren uit huis gaan, dat ze een soort kosten- en batenanalyse maken. En dan zit er ook kosten bij als van, goh, ik heb geen privacy in het ouderlijk huis of ik wil doen wat ik wil, ja, zeg maar, en ja, niet van mijn ouders horen wat ik moet doen. Maar aan de andere kant missen jongeren ook wel het ouderlijk huis, dat ze daar ook veel steun en contact krijgen. En ik denk dat je dat bijvoorbeeld ziet met de coronapandemie, dat jongeren ook echt als een keuze terug naar het ouderlijk huis gingen, vanwege bijvoorbeeld dat gebrek aan contact. Ja. Dus, in het algemeen speelt zeker een rol hoe het in het ouderlijk huis is, maar ook wat er buiten het ouderlijk huis voor de jongeren is. Ja, ja, en je zei het in jouw lezing al even, hè, zelfstandig worden, je eigen weg gaan, je ook je eigen weg ontdekken. Dat is voor ons en zeker nu in het Westen heel belangrijk. Hoe zat dat in de oudheid en zegt dit verhaal daar überhaupt iets over? Gaat dit ook over, zeg maar, je eigen weg willen gaan? Dus als je het hebt over uit huis gaan in de oudheid, zie je deels parallellen, maar deels ook wel verschillen. Dus grofweg zijn er drie manieren, of er drie wijzen waarop dan jongeren, heb ik het even over vrijgeboren kinderen, dus dat is misschien ook nog wel even goed. Vrijgeboren betekent dan mensen met geld, hè? Ja, nou, dat niet alleen. Je had een heel belangrijk onderscheid tussen slaaf en vrijgeboren. Dus en als slaaf ja, was je eigenlijk niet eens je eigen bezit, was je bezit van iemand anders. Dus dat ligt echt geheel anders. We spreken hier in dit geval inderdaad over een gezin dat relatief wel gesteld is. Dus dat noemde ook de sociaal-economische factoren. Maar in elk geval vrijgeboren. Dus om daar even op te focussen. Was punt 1 was dat huwelijk. Dus dan is altijd veel discussie over wanneer kinderen nu precies trouwden. Dus meisjes waarschijnlijk in hun tienerjaren en jongens misschien wat eind tienerjaren, maar in de Romeinse context pas tegen hun 30ste. Dus ook wel weer interessant, zeg maar, met onderzoek van jou.
Dus dat was een reden om het huis te gaan. En zeker voor meisjes, die ging dan over naar het huis van een man eigenlijk. Hè. Dus die vertrok echt uit het vaderlijk huis. Daarnaast om een beroep te leren. Dus er zijn de contracten van overgebleven in Egypte bijvoorbeeld. Dus dan ging het om jongens, jaar of 12, 13 of zo. Dus wat begin puberteit. Die dan een vak gingen leren. Timmerman of zo, of bakker. En een beetje met een kost- en inwoningachtige constructie. En daarnaast om te studeren. Dat zag er wel een beetje anders uit dan vandaag de dag. Dus je ging meer studeren bij bijvoorbeeld een belangrijke rabbijn, zoals Jezus. Die had ook een kring met discipelen om zich heen. Je had ook een rabbijnse beweging later. Maar of bij professoren, in Athene of zo, meer in een Griekse meisje context. Dat was meestal zo 15 à 20 dat de meeste jongens natuurlijk uit huis gingen. En de beschrijvingen van Griekse en Romeinse studenten, dat klinkt wel een beetje als feestende studenten die er ook van namen. Dus denk even weer aan Cicero's zoon. Dus dat was ook met veel drank en vrouwen en ook veel vechtpartijen. Dus die bestuurders van die steden die proberen dat soms ook wel eens een beetje in de perken te houden. Dus die zoon wordt hier ook, de jongste zoon, wordt gezegd een losbandig leven. En de oudste zoon die zegt met hoeren. Maar er was wel zo'n beeld van feestende studenten. We weten niet helemaal zeker wat die zoon heeft gedaan. Dus misschien wil hij ook wel gewoon trouwen, een huwelijk. En ja, wie weet het niet. Maar dus het sluit wel aan, zeg maar, bij bepaalde stereotypes. Ja. En dan heb je het natuurlijk ook over de rijkere jongens natuurlijk, die gingen studeren. Ja, want daar had jij het ook nog even over in je lezing. Hè? Dat het voor ons, voor veel jongeren eigenlijk normaal is dat je een soort tussenjaar hebt en dat je, weet ik veel, gaat backpacken een jaartje in Australië of zo. Maar dat het lang niet voor iedereen mogelijk is. En dat daardoor ook een soort ongelijkheid ontstaat tussen bepaalde groepen en andere groepen. Ja, dus je ziet dat er steeds meer nadruk wordt gelegd eigenlijk op het ouderlijk huis, dat die ook nog helpen. Dus je hebt eigenlijk steeds meer dingen zoals inderdaad zo'n tussenjaar en dan gaan reizen of onbetaalde stages, dat soort zaken. En dat vereist allemaal ook steun van de ouders. En dat wordt dus wel verwacht. Dus als die normen, als we daarnaar kijken, zie je dus dat mensen wel verwachten dat ouders volwassen kinderen helpen. Maar dat kan natuurlijk niet iedereen. Dus daardoor, doordat het steeds meer daarop wordt ingesteld, zie je eigenlijk die verschuiving. En ook bijvoorbeeld als je kijkt naar het leenstelsel, daarin werd ook expliciet genoemd dat het de lasten verschuift van de overheid naar studenten en hun ouders. Dus er is echt een verwachting dat de ouders iets bijdragen. Maar wat ouders kunnen bijdragen, dat verschilt natuurlijk heel erg. Ja. En als je nou, we hadden het net al even over, als je met ruzie het huis uitgaat, zie je dan dat jongeren andere keuzes maken dan jongeren die gewoon vanuit een prettige achtergrondsituatie op zichzelf gaan wonen? Ja, dat is best wel lastig om te bekijken, omdat mensen, ja, je weet dat wat er precies gebeurt, maar je ziet eigenlijk wel dat als ze met ruzie uit huis gaan, is het meestal wat jonger en gebeuren vervolgens andere leefsituaties ook wat jonger. Dus bijvoorbeeld misschien het stoppen met school, het nodig hebben van een baantje of dus vroege partnerformatie. En dat zijn situaties die in het algemeen iets minder stabiel zijn. Dus dan heb je ook weer meer kans, als je dus vroeg gaat samenwonen met een partner, dat ook weer uit elkaar gaat. Dus in die zin kan het zich misschien een beetje opstapelen als je dus niet een hele stabiele situatie hebt waar je naartoe verhuist, dat je dan het zich opstapelt. Problemen worden alleen maar. Ja. Ja, ja. En jij noemt nu die instabiele relaties. Zou je dat dan kunnen vergelijken met die vriendschappen die de jongste zoon aangaat als die het huis uit is? We weten het natuurlijk niet. Hè? Nee. Dat is altijd belangrijk om te realiseren. Hè? Van, we hebben een verteller en die zegt van losbandig leven. En later komt dan die oudste zoon er nog een keer overheen met hoeren. Dat zijn natuurlijk instabiele relaties, zou je kunnen zeggen. Maar we weten niet zeker wat die zoon heeft gedaan. Ik bedoel ook eigenlijk de vrienden. Dus hij maakt vrienden, maar dan uiteindelijk als het geld op is, dan is er niemand meer die hem van die vrienden, is er niemand die hem helpt.
Ja, dan gaat het natuurlijk om de inwoner van het land. En dan is eigenlijk dat ook een heel contractuele relatie. Hè? Dus er staat dan wel zo'n woord in het Grieks van kleeft u zich aan, zeg maar. Dus dat is wel even interessant. Sorry, wat staat er? Aankleven is dat. Ah. Ja, maar het is eigenlijk contractueel. Hè? Je huurt je aan iemand, in dit geval als varkenshoeder, dus een baantje. Dus ik zou niet zeggen dat dat een hele stabiele persoonlijke relatie is natuurlijk, nee, hè? Dus je kunt weer verbreken, maar wel absolute noodzakelijkheid voor die zoon geweest om überhaupt rond te kunnen komen en blijkbaar nog niet eens genoeg geld te verdienen om wat eten te kunnen kopen. Ja, want toen zijn we al aanbeland bij de varkens en de schillen. Ja, de peulen. Ja, precies, de peulen of de schillen. Komen jongeren die vroeger uit huis gaan, komen die nou eerder in bepaalde problemen dan jongeren die wat later gaan? Of kun je dat niet zo zwart-wit zeggen? Ja, dat wordt wel vaak verwacht, dat ze worden dan ook wel off-time genoemd, dat ze iets meer problemen hebben. En dat komt vooral door de financiële lasten. Dus zeker als je in combinatie met als je daar dan niet de steun voor krijgt van de ouders, dus als de ouders de huur betalen, et cetera, dan is dat niet zo'n probleem. Maar je ziet wel dat juist bij de vroege uithuisgaanders kunnen bijvoorbeeld schulden zich opstapelen, inderdaad. Dus die lopen in die zin wel meer risico. Omdat ze hebben nog vaak niet dan de financiële middelen om dat zelf te kunnen betalen. Dus er zijn heel veel dan ook economisch afhankelijk van de ouders. Maar als dat er dus ook niet is, dan wordt het wel heel lastig. Ja. Ja. Ja, en dan zeker in een situatie als corona, is dat, lijkt me dat ingewikkelde situaties voor jongeren. Ja, zeker. Dus jongeren hebben vaak flexcontracten en ook vaak in die dienstensector, die natuurlijk ook veel geleden heeft tijdens de pandemie. Dus zij hebben zeker ook nu een vrij slechte financiële positie. Ja. Ja. Ja, en als we teruggaan naar het verhaal, hè, die jongen die is daar in een vreemd land, er is een hongersnood en hij moet zich inderdaad verhuren als varkenshoeder. Ik dacht, er spreekt ook zoiets uit als je zoekt iets ergens waar je het niet kunt vinden. Alsof het verhaal dat ook wil zeggen. Hè. We gaan op zoek naar iets, we willen de bloemetjes buiten zetten, we willen onszelf vinden. Maar het spreekwoord zegt misschien al zoiets als waar je ook naartoe gaat, je neemt altijd jezelf mee. Zit er ook zo'n soort lading in dat verhaal, denk je? Hij is iets gaan zoeken wat hij eigenlijk beter thuis had kunnen vinden? Of je vindt jezelf niet zomaar door... Nou, echt dat hele sterke individualisme was natuurlijk in de oudheid natuurlijk niet het geval. Maar hij ontdekt natuurlijk wel het belang van familie. Het collectief, dus dat was in de oudheid zeer belangrijk, het belang van het huishouden en ook de erfenis, het geld daarbinnen. Dus uiteindelijk is al zijn geld op, moet hij in feite werken ook voor zijn geld. En dus hij ontdekt wel de waarde, het belang en de context van de familierelaties. Ja, maar je denkt het gaat niet zozeer over dat het verhaal zegt dat we op zoek gaan, dat wij zeg maar als mensen vaak zoeken naar dingen zoals onvoorwaardelijke liefde op plekken waar die niet te vinden is. Hij weet niet helemaal zeker waar de zoon naar heeft gezocht. Hè? Dus het is ook nog wel interessant. Het is uiteindelijk een perspectief. Mm-hmm. En je zit in een context van de vroege Jezusbeweging en bekeerlingen. Dus Jezus zelf die zegt ook dat hij ook strijd tussen zijn vaders en zoons en moeders en dochters zal leveren. Dus misschien dat er ook nog wel iets weerspiegelt misschien van zoons die zich hebben bekeerd tot Jezus, Jezusbeweging, zich daar hebben bij aangesloten. En dat de vader dat helemaal niet zo goed vond. En dan is dat natuurlijk een bepaald perspectief om te zeggen van losbandig leven. Ja. Vanuit het perspectief van die zoon helemaal anders. Ja. Dus dat is even een beetje sociale context. Hoe je het ook geheel anders kunt leven en lezen. Ja. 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 Wil jij iets aanvullen? Ik denk als we dan naar de situatie nu kijken, dat juist misschien wel enigszins verwacht wordt van jongeren. Niet dat ze gelijk met hun eerste vriend of vriendin trouwen bijvoorbeeld. Ja. Dus dat er op alle gebieden eigenlijk wordt verwacht van ga
dat ontdekken. En dat kan ook, ja, dus dat is wel leuk om te zien dat juist dat pad nu eigenlijk aangemoedigd wordt. Ja, precies, ja. Wat in het verhaal wordt gezien als inderdaad als zonde, of in ieder geval als kijk waar het toe leidt. Dat wordt nu iets, dat wordt min of meer verwacht van jongeren. Hè? Dat je inderdaad jezelf gaat ontdekken, dat je niet zomaar in hetzelfde dorp van je ouders blijft wonen en met je jeugdliefde trouwt, maar dat je, ja, dat je de wereld gaat ontdekken. Ja. Ja. Dus dat het in die zin juist meer die druk brengt misschien voor jongeren van, goh, ik moet ook nog in het buitenland gewoond hebben en ik moet nog dit en dat geprobeerd hebben. Dus dat het juist de bedoeling is dat je van alles probeert in plaats van eigenlijk bij je ouders blijft in het dorp en verder weinig van die dingen uitprobeert. Ja. Dus het is eigenlijk, ik denk, sommige kringen, studentenkringen, is het bijna not done als je zegt, ja, ik blijf gewoon thuis wonen en ik... Ja, precies. Dus daar zie je eigenlijk dus een hele duidelijke verschuiving. Ja. En inderdaad, je refereerde al even, want het zet ook druk op jongeren. En we leven natuurlijk heel erg in een prestatiemaatschappij, hè, waar iedereen steeds maar wordt... Ja, door jezelf of door anderen wordt afgerekend over wat je allemaal al hebt gedaan en wat je allemaal op je cv staat enzovoort. Ja. Hoe dat moet een enorme moeilijke spanning zijn tussen enerzijds je moet worden wie je bent of wie je wil worden en anderzijds ja, wanneer is het genoeg? Ja, precies. Dus dat keuzebiografie-idee, dat is best wel een positief woord. Van, je kan echt helemaal je leven zo inrichten zoals je wil. Ja. Maar dat heeft ook de schaduwzijde dat eigenlijk alles opeens een keuze is. En je dus eigenlijk niks vanzelfsprekend hebt. En daarbij komt ook dat het ook gezien wordt door de buitenwereld misschien als een keuze. Dus er zijn best wel factoren zoals dus de huizenmarkt... die het moeilijk maken voor jongeren om op zichzelf te gaan wonen bijvoorbeeld. Maar het lijkt toch alsof dat een persoonlijke keuze is. Dus eigenlijk alles wordt op de persoon gezien van, goh, die heeft deze weg gekozen. En niet meer zoveel gekeken naar van, goh, wat zijn eigenlijk die omstandigheden. Die maken dat deze keuzes worden gemaakt. Ja, want je schreef in jouw opiniestuk in de Gelderlander afgelopen zaterdag ook nog van, ja, als je inderdaad als 25-jarige niet al een vaste baan hebt, geen vaste partner enzovoorts nog wat van die factoren, dan ben je een vlierenfluiter. Ja. Terwijl dat niet per se aan jouzelf hoeft te liggen. Ja, dus er ligt nu, omdat het dus gezien wordt als van, goh, we zijn heel individualistisch, je kan alles en je hoeft dus niet meer getrouwd te zijn op je 25e bijvoorbeeld. Wordt het ook gezien als een soort persoonlijk falen bijna, als je dus dat allemaal niet bereikt of dat je niet al die keuzes maakt of... dus er wordt heel veel druk op die manier gelegd op de individu, omdat gewoon heel veel mogelijk is, maar ook best wel veel verwacht wordt van de jongeren. Ja. Ja. En zo'n begrip als de vlierenfluiter, de mensen die zomaar wat losbandig in het leven staan, kenden ze dat in de oudheid ook al en was dat toen iets positiefs of iets negatiefs? De verkwistende zoon. Ja. Dat is echt zo'n heel stereotyp karakter die we ook in comedies tegenkomen. En ook Joodse parabels maken daar ook gebruik van. Dus het is misschien niet letterlijk de vierenfluiter, maar wel de verkwistende zoon. En ook nog wel zit daar het idee bij dat misschien juist door coulantie van de vader, de zoons... van luxe houden, rijkdom, het ervan nemen, zeg maar. Dus er zat ook nog, hè, dus je zit met die reactie van de vader in deze parabel, hoe moeten we die waarderen? En dus dat zat, we zien bij Joodse auteurs, maar ook bij Griekse meisje auteurs, dat daar ook nog een link door werd gelegd. Dus dat blijkbaar ook aan de opvoeding ligt. Ja, dat het gezegd dat zeggen, jullie zijn te coulant geweest en daarom kijk wat er... Kijk wat er van is geworden, die kan helemaal niet meer geld omgaan, eigenlijk. Ja. Is dat ook iets wat je nu terugziet? Dat de schuld bij ouders wordt gelegd voor eventueel... Ja, ik denk het wel. Als je bijvoorbeeld naar die cover van Time kijkt... van de me generation... is wel het idee volgens mij inderdaad... dat de generatie die de millennials heeft opgevoed... dat die eigenlijk te veel heeft gegeven. Ja, de curling ouders. Precies. Ja.
Dus dat wordt zeker gedaan, inderdaad. Dus aan de ene kant verwachten we wel dat ouders ook later bijvoorbeeld een opa en oma dag hebben en voor de kleinkinderen zorgen. En dat ze weer in het ouderlijk huis toelaten. Maar aan de andere kant wordt het ook verweten dat ze te makkelijk met de kinderen zijn en te veel voor ze doen. Ja, ja, precies. Te veel het pad hebben geëffend, zodat ze niet tegen een stootje kunnen als er een keer iets tegen zit. Ja. Ja. Jij had het net al even over de reactie van de vader in dit verhaal. En die is natuurlijk heel, heel duidelijk. Hè. Hij omarmt de jongen en hij wil eigenlijk niet eens meer iets horen van zijn verwijt. En hij denkt er niet over om de jongen als een van zijn slaven aan te stellen. Je zei ook, het zijn radicale verhalen vaak, die parabels. Hoe hebben de luisteraars in die tijd gekeken naar de rol die de vader neemt? Dus het vergevingsvolle en barmhartige, zei je zelf. Wat vonden ze daarvan? Dat is heel lastig te bepalen. Dus aan de ene kant is er heel sterk een normatieve verwachting van als een wangedrag hoort te worden bestraft. En ook onterving trouwens kon een vorm van bestraffing zijn, maar ook fysieke bestraffing, zeker van jonge kinderen, hoorden daarbij. Dus dan vanuit dat perspectief is die reactie van de vader heel opvallend, hè, dat hij gewoon barmhartig is, de zoon om de hals valt en inderdaad hem niet als dagloner aanstelt. De zoon krijgt nog niet eens de kans om dat te zeggen. Dus dat is heel opvallend. Dus vanuit dat perspectief is het inderdaad misschien een schok. Een soort schokervaring in de parabel. En misschien dat juist ook wel in die schokervaring het betekenisvolle erin staat. Maar tegelijkertijd hoor je ook in onze literatuur heel veel klachten over toekolante vaders. Cicero is daar zelf eigenlijk ook zo'n voorbeeld van. Ja, die zei, zucht, de zoon vraagt weer om geld. Weet je wel, dan stuur je dan maar weer een toelage naartoe. Dus die klacht was er zeker ook. Dus blijkbaar waren er ook gewoon, misschien net als vandaag de dag, ook gewoon toekolante vader die, of ouders, hè, die al blij waren dat de zoon gewoon weer gezond en wel terugkomt. En feestmaal. Dus dat is heel lastig te bepalen. Mm-hmm. Ja, misschien is het gewoon het idee van dat de beste stuurlui aan val staan. Dat iets is. Ja, misschien kan het ook gewoon beide. Hè? Dus uiteindelijk dat je en weet, je hebt het normatieve kader. Maar goed, in de praktijk inderdaad, dan zie je zoon terugkomen. Je bent ontzettend bezorgd geweest en hij komt gezond en wel terug. Ben je super blij. En het is natuurlijk belangrijk om te noemen dat de zoon zelf tot inkeer is gekomen. Ja. Dus niet meer tot inkeer hoeft te worden gebracht door middel van bestraffing of iets dergelijks. En ja, want toen je het net vertelde, dacht ik opeens, misschien is dat wel de belangrijkste zin uit het verhaal. En hij kwam tot zichzelf. Dus dat suggereert zoiets als daarvoor was hij niet bij zichzelf. Nee, je dacht eindelijk eens na. Blijkbaar. Ja, zeker. En dan schemert ook het religieuze erdoor, hè, dat hij gezondigd heeft. Hè. Dus, en dan is altijd de spannende vraag van, meende de zoon het nu echt? Hè? Dus, sorry, wat? Meende hij het nu? Hè? Het gaat hem eigenlijk om het eten natuurlijk. En niet zozeer om de vader. En je twijfelt altijd aan de spijt van de zoon. Ja, dus dat is altijd een spannende vraag in het onderzoek naar deze parabel. Dus het kan inderdaad oprecht zijn geweest. En er zit zeker ook een religieuze dimensie bij. Maar het is ook heel erg, instrumenteel. Om zo te zeggen, voedsel van de vader. Hij komt ook daadwerkelijk om. Hè? Dus je komt echt op de grond van het bestaan. Dus Ja, dat is wel weer interessant, Lonneke, want dat hoorde ik jou toch ook een beetje zeggen. Zo van inderdaad, als kinderen die uit huis zijn gegaan het moeilijk krijgen. En dan gaat het meestal dat het financieel ingewikkeld is. Ze kunnen huur niet meer betalen of partner weg. Dan gaan ze weer terug naar, naar de ouders. Ja. Zegt dat iets over de relatie tussen ouders en kind? Eigenlijk zie je gewoon best wel dat de relatie qua steun toch wel meer van de ouders naar de kinderen zijn. Dus wordt er ook, zeker ook als volwassenen, wordt er bijvoorbeeld hier ook meer verwacht dat zij nog de kinderen steunen dan dat kinderen hun leven omgooien om voor de ouders te zorgen. Ja. Dat is natuurlijk in meer familiegerichte omgevingen misschien anders, maar het is zeker zo dat je eigenlijk ziet dat die steun
meer van de ouders naar de kinderen gaan. Maar is het dan ook zo dat ouders voorwaarden gaan stellen? Dus dat ze bijvoorbeeld zeggen, ja, dat is allemaal leuk en aardig dat jij hier weer onder mijn dak komt wonen. Maar ik had, ik had net jouw slaapkamer omgebouwd tot mijn hobbykamer. Dat is prima dat je hier weer bent, maar dan wil ik wel dat je, weet ik veel, hier huur betaalt of meehelpt in de dingen. Ja, je ziet eigenlijk heel weinig dat kinderen huur moeten betalen, bijvoorbeeld. Dus het is qua financieel wordt er eigenlijk weinig van ze verwacht. Maar je ziet wel dat ze een stukje inleveren qua inderdaad dat ze kunnen doen wat ze willen eigenlijk. Ja. Dus, en qua privacy. Dus eigenlijk als je ook kijkt naar het welzijn, zowel van de ouders als de kinderen... zie je die iets omlaag gaan als ze weer bij elkaar gaan wonen. Omdat ze dus beide eigenlijk niet hun eigen ruimte hebben. Dus zowel de ouders als de kinderen leveren daar iets op in. Ja, want ze hadden zich er allebei op ingesteld van... we hebben het gescheiden leefruimtes. Ja, precies. Ja. Dus beide en ook in de ouderrelatie met elkaar zie je dat dat iets verslechtert. Dus het wordt gewoon, ze hebben iets minder ruimte voor hun eigen ding. Ja, een interessante vraag bij dit verhaal is misschien ook wel... Is dit de vader uit dit verhaal, en jij zei al, dat is een symbool voor God. God vergeeft zijn kinderen. Moeten we ons wel spiegelen? Als mensen met onze eigen zwakke kanten enzovoort aan dit verhaal. Gaat dit niet eigenlijk over een heel ander soort relatie? Moeten we wel zeggen tegen iedereen... ja, je moet je kinderen altijd maar vergeven, no matter what. Want kijk maar, dat gebeurt ook hier in dit verhaal. Dat is inderdaad een heel spannende vraag. En ook echt een heel groot discussiepunt in het parabelonderzoek. Voor hoe verhoudt de parabel zich tot de sociale werkelijkheid in feite. De sociaal-historische werkelijkheid. Ja. Dus aan de ene kant is het er heel duidelijk op... bouwt het erop natuurlijk. Met vader, zoons, erfenissen. Duidelijk door geïnspireerd. Tegelijkertijd zegt het in dit geval iets over God. En zondaars, rechtvaardigen. Dus het hele verhaal is ook... die wil uiteindelijk daar een boodschap over geven. Dus dat is heel lastig om op te lossen uiteindelijk. En ik denk zelf dat je uiteindelijk meerdere parabels eigenlijk achter elkaar zou moeten zetten. Vaders en zoons, dus er worden toch wel bepaalde waarden en normen ingecommuniceerd. Dus in dit geval is het echt wel dan heel concreet barmhartigheid. Maar Jezus vertelt ook een andere parabel over een zoon die zijn vader om... een brood vraagt en dan zegt Jezus van ja, welke vader geeft zijn zoon dan een steen? Of als hij dan om een vis vraagt, een schorpioen, weet je wel, ook niemand. Weet je wel, zo geeft vader dan, God de vader dan ook mensen die bezoeken. Dus denk waarschijnlijk sowieso dat er bepaalde waarden en normen ingespiegeld worden en ook waarden en normen ingecommuniceerd worden. En misschien dan is het dan niet helemaal letterlijk dat het dan precies in deze situatie dat de mens dan precies zo moet reageren. Maar toch dat wel een bepaald ideaalbeeld van vaders, maar ook van zoons natuurlijk, hè. Verspil je erfenis niet, in feite, erin doorschemert. Ja. Hoe zie jij dat als socioloog? Moeten ouders hun kinderen altijd maar vergeven? Of kunnen ze soms ook gewoon een streep erdoor zetten en zeggen, nou, zoek het lekker uit? Dat is lastig te zeggen. Ik denk in hoe de samenleving nu is ingericht, wordt er eigenlijk verwacht dat de ouders dat doen. Dus dat ze het altijd vergeven en dat ze er altijd zijn. En ook de middelen hebben om er te zijn voor de kinderen. En dat heeft dus als een soort schaduwzijde dat er de kinderen voor wie dat niet geldt, dat niet kunnen doen. Dus als eigenlijk alle ouders ermee op zouden houden, dat zou wel voor meer gelijkheid zorgen. Ja. Dus het is nu, het wordt nu wel eigenlijk van de ouders verwacht dat ze dat doen. En het liefst zou je eigenlijk hebben... dat er misschien wat meer steun bijvoorbeeld van de overheid is, zodat dat niet meer nodig zou zijn. Ja, of in ieder geval voor jonge mensen die niet zo'n goede relatie hebben met hun ouders, dat je niet, bij wijze van spreken, terug moet gaan wonen bij ouders met wie je eigenlijk alleen maar conflict hebt. Ja, precies. En of dat zelfs helemaal niet mogelijk zou zijn. Dus dat je inderdaad... daar meer mogelijkheden kunnen krijgen. Ja, precies. Ja. Ik ga eens even op mijn tablet kijken over vanuit de mensen thuis.
vragen zijn. Als u die nog niet hebt ingediend, dan kan dat nog steeds. Dus kunt u even inloggen op www.menti.com met de code die u waarschijnlijk nu steeds onder in beeld ziet. En die dan hier stellen. Ik kom dadelijk natuurlijk ook bij jullie hier in de zaal. Even kijken. Welke betekenis geeft de socioloog aan het woord hoop? Zowel voor de ouders als voor de jongvolwassenen in onze huidige complexe samenleving? Ja, mooie vraag. Ja, ik denk dat in de huidige samenleving dat er... Ja, het wordt ook wel een beetje een risk society soms genoemd. Dus er zijn heel veel risico's, er is heel weinig zekerheid. Dus dat maakt dat er misschien weinig hoop is. Maar ik heb het idee dat juist jongeren wel het idee hebben dat ze heel veel kunnen bereiken. Dus ik denk dat jongeren en de ouders wel veel hoop hebben en ook veel verwachtingen. En dat eigenlijk naarmate de tijd vordert ze soms erachter komen dat bepaalde zaken niet helemaal zo lopen als ze zouden willen. En dat ze dan dus een beroep doen op de ouders. Omdat het inderdaad heel complex is. Mm-hmm. Dus ik denk dat de jongeren nog zeker in een fase zich bevinden dat ze eigenlijk verwachten dat van alles kan. En dus ook heel veel hoop hebben op wat ze allemaal kunnen gaan betekenen voor de wereld en wat ze allemaal kunnen bereiken. Ja. Oh, wacht even, en hoe verhoudt zich dat, dus de eigen hoop op je toekomstperspectief, tot hoe je je verhoudt tot je ouders? Ik denk dat ze in die zin dat de ouders meer een ondersteunende rol hebben. Dus dat in het ideaalplaatje in de huidige samenleving dat eigenlijk jongeren ervoor gaan en proberen dus te doen wat ze willen. En dat ze dan weten van, goh, we kunnen terug naar de ouders. Dus dat ze vanuit dat met in hun gedachten dat vangnet hebben en vanuit daar dus de hoop hebben veel te kunnen. Ja, en dus ook denk ik opeens met het idee van, oké, ik ga nu terug naar mijn ouders, maar dat is maar voor even. En daarna ga ik natuurlijk weer weg. Ik blijf niet voor eeuwig dan bij mijn ouders wonen. Ja, precies. Ja. Iemand zegt, dat gaat over waar we net over zeiden, van, goh, waarom gaat die jongste zoon eigenlijk terug? Hè? Is dat omdat hij oprecht berouw heeft? Of is dat alleen omdat hij denkt, ik heb honger en mijn vader heeft eten? En iemand zegt terecht, het instrumentele en het oprechte zijn niet per definitie onverenigbaar. Zegt die parabel daar iets? Jij zei al, daar is veel discussie over. Hè? Maakt het iets uit? Maakt het iets uit om welke reden die teruggaat? Voor de vader niet. Voor de vader niet, hè? Nee, dus uiteindelijk niet. Dus, en er zit wel een soort besef in natuurlijk. Hè? Dus dat religieuze schemert er wel doorheen. Maar voor de vader maakt het inderdaad niet uit. Dus je zoon, die zegt... Want hij vraagt niks. Hij vraagt zich niet waarom ben je teruggekomen. Is het wel oprecht, hè? Dat hij gewoon daar eens even naar vraagt. Maar de zoon begint natuurlijk ook. Hè? Ik heb gezondigd. Ja. En, ik ben niet meer waard uw zoon te heten. Dat speelt natuurlijk ook al. Dat is ook iets heel... Ja, groots om te zeggen dat je eigenlijk je eigen zoonschap ontkent. Dus voor de vader maakt het niet uit. Ja. Nee. Ik ben even afgeleid door volgende vragen in de chat. Iemand zegt, in zaken de me generation, is het niet juist de maatschappelijke structuur die dit gedrag faciliteert? En een gebrekkig relationeringsvermogen door werkdruk en complexiteit? Ja, ik denk dat dat zeker, ja, dus dat de maatschappelijke omstandigheden nu inderdaad zo zijn dat jongeren langer afhankelijk zijn eigenlijk van de ouders en dus misschien nog niet de ouders zelf financieel kunnen steunen omdat ze gewoon nog niet zo'n situatie hebben. Dus dat inderdaad een soort idee is dat nu leeft misschien van, goh, zij gebruiken de ouders, terwijl dat niet is uit vrije wil altijd. Maar ook omdat gewoon de omstandigheden veranderd zijn. Zoals ook bijvoorbeeld het leenstelsel. Dus
Jongeren moeten ook een beroep doen op hun ouders, omdat anders kunnen ze misschien niet studeren, bijvoorbeeld. Ja, precies. Ja. Even kijken hoor. Ik ga nog één vraag doen van de Menti en dan ga ik naar de zaal. Dus als jullie nog geen vraag hebben, dan bedenk hem even. Ja. Nou, deze maar even. Iemand zegt, want volgens mij is de vraag ingediend voordat we over hebben gehad. Iemand zegt, eigenlijk wordt in de discussie voorbij gegaan aan het wezenlijke thema, namelijk vergeving en de tweede kans. Dus misschien is het goed om daar nog heel even terug op in te gaan. Ja, die tweede kans. Hij krijgt een tweede kans. En niet zomaar, maar gewoon helemaal voltallig. Hij hoeft zich niet eerst te bewijzen. Nee, het is wel spannend natuurlijk. Inderdaad, de zoon die krijgt een tweede kans. Wordt ook weer door de ring en sandaal. Ze allemaal tekenen dat de vader de zoon weer als zoon in zijn huishouden opneemt. Dus helemaal niet aantrekken van, nou, ik ben niet meer waard uw zoon te heten. Maar het is natuurlijk wel spannend met de erfenis. Komt er dan ook een tweede kans, om zo maar te zeggen. Daar maakt die oudste zoon zich heel erg zorgen over. En je kunt je dat ook wel voorstellen, hè, als die zoon, de jongste zoon weer in het huishouden is. En eet, drinkt, krijgt kleding. Misschien gaat hij ook meehelpen op het land. Gaat die zoon uiteindelijk ook weer delen in die erfenis. En in het Joodse recht is dat niet heel van het destijds, zeg maar. En dan is altijd de vraag van, hoe speelde dat precies in? Wat werd verondersteld in die parabel? Is dat niet helemaal duidelijk. Dus als een vader een schenking deed tussen in rabbijnse bronnen, dan kan een zoon, als het bezit van de vader later weer toenam, kwamen weer 10 velden bij, noem maar even wat. En dan kon hij ook weer daar een deel van krijgen. Maar even los van de erfenis, want ik denk opeens, we zijn een beetje aan de oudste zoon voorbij gegaan nu in het gesprek. Maar ik begrijp die even los van het geld wat hij denkt, die wrok van hem of die bitterheid van, ja, hallo, ik heb hier mijn hele leven braaf gedaan. Slaaf staat er ook nog. Ik heb hard gewerkt, ik ben altijd gehoorzaam geweest en ik krijg niks. Niet eens een geitenbokje. Nee. En dan zegt die vader, je bent altijd bij mij. Dat voelt ook niet helemaal dat je zegt, wat bedoelt hij daar eigenlijk mee? En waarschijnlijk, dat van die erfenissen, al het mijne is van jou, zegt de vader, dus ook echt alles. Dus moet de zoon daar natuurlijk maar een beetje op vertrouwen natuurlijk. Dus dat is waarschijnlijk een geruststelling van die erfenis. En ik zelf vermoed dat de vader hem ook wijst op waar hij in feite wel dankbaar voor moet zijn. Je kunt echt heel erg fixeren op dat vetgemeste kalf en ik had nooit eens een geitenbokje. Maar kijk naar wat je wel hebt. Je bent altijd bij de vader, dus je kunt delen in zijn eten. En dat is dan misschien ook weer een les voor ons. Je kunt je richten op dat wat er ontbreekt. En wat zit er eigenlijk onder? Dus die vader wijst ook op de vreugde in de context van het huishouden. Die zoon wil graag een feest vieren met vrienden elders. Maar het gaat om dat huishouden. En zeker ook in dat collectieve, dat familiegerichte denken in de oudheid. Ja. Was dat gewoon heel erg belangrijk. Ja. Ik ga naar de zaal. Ik zie daar vooraan een vraag. Ik denk, ik kan zeggen, vroeger, voor corona, kwam dan mijn collega met de microfoon. En dat is nog steeds zo, gelukkig. Ik heb al langer een vraag in mijn hoofd die me intrigeert. En het is eigenlijk de rol van de moeder. Zowel in de Bijbelse verhalen en ook in dit verhaal is er geen woord, het woord moeder en de moeder heeft helemaal geen plek in dit verhaal. Maar ook eigenlijk in het verhaal van jou, Lonneke, als je kijkt naar de hedendaagse onderzoeken. Benoem je het steeds als de familie. Het kind keert terug naar de familie. Maar als ik denk over het aantal gebroken families tegenwoordig, vind ik dat een lastig begrip. Nu. Dus dat zijn een paar dingen die me intrigeren. En dan tegelijkertijd ook het idee dat, het is een beetje gechargeerd, maar het is de strenge vader en de barmhartige moeder. Dus ik vraag me een beetje af, hoe zit dat met die rollen? En hoe zit het met de plek van de moeder in de Bijbelse verhalen? En de plek van de moeder in jouw onderzoeken? Ja, dankjewel. Zal ik jou eerst het woord geven, Albertine?
Ja, zeker. Zeker een heel goede observatie dat de moeder aanwezig is, maar ook de dochters. Dus inderdaad, deze parabel geldt voor heel veel parabels van Jezus, maar ook voor Joodse parabels, die Rabijnse parabels die ik heb onderzocht. Er zit heel sterk een androcentrisch perspectief in. Dus het gaat over vaders, het gaat over zoons en minimaal over dochters en moeders. En dat kan deels komen door de vertellers, die waarschijnlijk schrijvers voornamelijk mannelijk waren, het publiek. Misschien ook, dat weten we niet. In het geval van het Lucas-evangelie zou het wel meer een gemengd publiek zijn geweest. En als je echt kijkt naar het verhaal zelf, van waarom is die moeder aanwezig? Ja, het kan een literaire functie zijn. Van ja, erfenis, dat was een kwestie van vader en zoons. Maar er zit misschien ook iets, misschien qua sociale realiteit achter. Hè? Als je bedenkt in oudheid, hè, met beperkte medische voorzieningen. Veel vrouwen stierven in het kraambed. Dus misschien is ze gestorven. Dat wordt niet verteld in de parabel, dus we kunnen het hooguit invullen. Het is zelfs eigenlijk al frappant dat überhaupt de vader nog leeft. Want die, dat klinkt een beetje cru, maar als volwassen zoons, door de leeftijdsverwachting, die was heel laag, was de kans dat je überhaupt nog een vader had, was eigenlijk al heel klein. Dus dat relateert eigenlijk ook weer aan jouw verhaal. Dus dat het heel erg afhankelijk is van je omstandigheden. Ja, Lonneke, want hoe zit dat inderdaad in gebroken families? Zie je daar verschillen tussen hoe? Je ziet nu inderdaad, er zijn veel gebroken families. En je ziet dat kinderen van gescheiden ouders gaan iets eerder uit huis. En minder vaak eigenlijk terug naar huis. Dus daar speelt vaker conflict een rol, maar ook hebben die gezinnen vaak iets minder economische middelen, vooral de alleenstaande moeders. Dus daar kan je niet zo makkelijk misschien dat er een hele schuur voor je gebouwd wordt in de achtertuin. Dus we zien iets minder dat ze terug naar huis gaan. En als ze terug naar huis gaan uit gescheiden gezinnen, dan is dat vaak wel naar de moeder, inderdaad. Dus in het algemeen zie je dat de moeder-kindrelatie, ook in gescheiden families, die is gewoon heel sterk. Er zijn weinig mensen die geen contact met hun moeder hebben. En zeker in gescheiden families is dat met de vader veel minder sterk. Dus daar heeft volgens mij ongeveer een kwart geen contact met de vader, of nauwelijks. En die zullen daar dus ook niet naartoe terugkeren. Dus dat speelt zeker een rol. En dus je ziet eigenlijk, de moeder heeft vaak in gezinnen de rol als kinkeeper, wordt dat genoemd. Dus die houdt het gezin bij elkaar en denkt bijvoorbeeld ook aan van, oh, we moeten een kaartje sturen of hoe is dit gegaan? Succes met dat, de verjaardagen. Daar denkt vaak de moeder in het gezin over na. En dus ook bij taken voor zorg komen ook op latere leeftijd die vaker bij de moeder in het gezin terecht. Dus ook bijvoorbeeld oppassen op de kleinkinderen. Dat gaat, soms participeert dan ook de vader in het gezin of dan de opa. Maar dat gaat vaak via de moeder, ja. Mag ik nog heel even, want we hebben nog maar een paar minuten. Ik wil graag nog even iemand anders het woord geven voor een korte vraag. Heeft er iemand nog een korte vraag? Niemand heeft meer een korte vraag, dan mag jij nog heel even verder. Maar mag ik dat synoniem gebruiken? Want in alles wat jij hebt gepresenteerd, Lonneke, stond steeds de familie, hè? Ja. Moet ik daar dan de moeder lezen? Er zijn natuurlijk ook vaders die, zeg maar, tussen het. We zien zeker ook wel dat vaders zijn ook heel betrokken. Dus dat is ook toegenomen de afgelopen decennia, de betrokkenheid van vaders. Dus ik kan me voorstellen bij het uit huis gaan, of bijvoorbeeld dat ook de vader meehelpt met het terug naar huis keren. En in veel gevallen woont natuurlijk ook de vader in het huis wel. Dus het is wel iets wat, denk ik, vanuit de ouders samen ook gebeurt. Maar als de ouders niet meer bij elkaar zijn, dan zal het vaker inderdaad de moeder zijn. Ja. Het is 9:30, dat betekent dat wij gaan afronden. Ik ga nog heel kort aan jullie vragen, maar dan echt in
zeg maar een halve zin. Wat vind je nou de mooiste zin uit deze parabel? Het mooiste, wat spreek je aan? De barmhartigheid van de vader. Dank je. Lonneke? Ja, ik denk dat ook inderdaad dat ja, de barmhartigheid en ook ja, dat sprak me ook een beetje aan, dat het feest voor de terugkeer. Ja. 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 Nou, feest vieren, dat gaan we niet meer, maar misschien nog wel een biertje drinken hier dadelijk aan de bar bij Lux. Ik wil heel graag mijn sprekers bedanken, Lonneke van den Berg, Albertina Oegema. En natuurlijk voor iedereen die heeft gekeken in de zaal of thuis. Superleuk dat jullie er waren en graag bij een volgend programma van Radboud Reflect.